Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokromo we Wato Wala Mala Ala de Lucenda, de Carlos de Alamala we Cardiff ko Archie Aprens Partori Jaso Sobuso, Anyusu Fuseranan Seipsa. We baro di Noordgogo mit Zuid, Oostgogo mit West, we spedef mama serna we Karif ko Archie en Luku den Tori Funo. En misdon janga para rut. Ja, Master Gambo, tideu de baka Alexei Taki puchade pespar nyusu, ma fos mi bijing, ma bar ala des ma ordina trasi, ala den diaspora, ala sernamang de ta trasi, we bar de wan ori, want tide tori def taki en sani sang efsa ina parlement, na ina kondreja, want bepaalde man ne begrijp en bepaalde man escrif sani sano true en unu van programma disi, we tak plis van de sande. Ano Master Gambo? Asatorde. En today, we begin nanga koers. Nee, kono bijang ako, ro bijang nga president fosi. A president. Ja. Ni want a president koso. Ako so ja. En sana sani. Dus in feite, dan kon herkennen president. Mhm. Mi kon herkennen sheriff. Ja, ja. No Ja. meer herkenning. Mhm. Want alla de ting, amai salaf asani, Mhm. e balsamatori, Ja. maar no ye shitaki a embre ko furu. Ja, amusuto. A embre ko furu. Amali bisma tuto. Iya. Amali bisma tu. Ino kay worko de anga neti dasma e playret reisa ngai. Mhm. E saboter. Mhm. E jogo jogo. Mhm. Isabito. Ja. En ya somang Mhm. e suku elembonyo in okoro barafu Ja. om de president een hakje te zetten. Ja, ja. Suma skop den, Ja, God maar- forbid. Alexei taki ya mas dan oso. Amanda lanti uroko ook tu era. Iya. Mane uroko. Amane worko. Es dono mo vese telefoon, es Iya. sani. Escripsani. Mhm. E tja konkuru. Ja. Isabitok. Some of the man do like de isap fosi de man be ap de praso soto. Mhm. Ja, somang weer Japon. Ja. Isabitok na Japon de man weer jara. Ja, ja. Met teji voorzichtig man. Ja, want president bedaan ni keri. Ja. Nanga wanika. En de man interview maar ook toe. Ja. Maar leg bepaalde ton. Amataki. Mhm. En Afgamati. Natuurlijk. Ja, want een keertje moet het ook gezegd worden. Ja, helemaal. Want hij is geen bobo. Nee, tuurlijk niet. Nee toch? Dus dan maar poeren dan een soort ding. Ja. Koop volgen gaan man. Dan gaan we naar 25 mei in partijcentrum Olifant. En daar is onze start voor onze campagne met een grote massameeting. U heeft heel wat zaken aangehaald vandaag. U stond op het politieke podium. Hoe moeten we die zaken zien? Gaat het echt om politieke uitspraken of is het echt wat er allemaal gebeurt in Suriname? We zijn als partij hier zoals VHP, ik blijf president 24 uur. Ja. Mijn boodschap is hier. We hebben meer tijd nodig om volledig herstel te hebben van onze economie. We hebben meer tijd nodig. Ukima mandaat op 25 mei 2025 om mijn werk af te maken. Ukima mandaat met Mick Baroko. Dat was de boodschap. Maar u zegt jullie hebben Suriname gered, want dat zegt u ook in die toespraak. Suriname is gered door de VHP. Maar nu zegt u dat je nog meer tijd nodig hebt. Hoe moet ik dat rijmen? Je moet eerst redden. En met het redden moet je nu gaan, zoals we dat gedaan hebben, eerst herstructureren, dan stabiliseren, dan naar die economische groei. Ja. En nu gaan we naar die economische groei. En daarvoor hebben we inderdaad nog een beetje tijd nodig. We kunnen nu niet het land dat zo goed, met zoveel offers van de samenleving, zoveel offers gestabiliseerd is, teruggeven aan personen die niet menen met het land, teruggeven aan partijen die het al die jaren het verkwanseld hebben. En dat kunnen we als samenleving. Dat was die bewustwording. Want 4 keer is het al gebeurd. Met Kap Sabaka. Zo, dat doe je dati. En misabi. Want brada Rut, Archie Maluku Manana Sasaba Yokoromo. Ika isaba tenf den 3-0. Ja, toch? Dat hij wants de lazy. Isabi toch? Ja, ja. Isap taki die a laatste regering Bouterse door de bank. Isa na tui taktek de man teka koers. Ja. Ja. Mhm. En aten dat masarsan toki bede.
minister van Justitie. Ja. Je verstaan, abedena regering. Ja. Dus asabi, dat hij den tralees baka. Doe meka isapte mek exi kukutok. Defi no pot de ingrediënten no a faya no boon no for en zo dat kuke Ay, fado. fado. Ja. Aso dus wan pisto be play balanga wa mala te jama wa bal fama go laida. Fosama skopu da mai fado be karama fado bana. Dus ala de regering dat na fado bana regering. De no lep no for. Ja, ja. De no spano for. Beka dua woro kofi beka karde tak aina grumbana ja. Noti. Ja. Je verstaan. Dus daarom maar een president tak ook toe. Het was van een president Euroko. Eigenlijk bijna maar Euroko 2 maar 24 uur. Ja. Maar leg ook toe dat een vast van Euroko. Dan aan de kant is zo dat 25 mei trajari. Ja. Dan een regering tik abra na grappenmakers. Kokaras en zo. Ja. De man die met grap. Na serieus wat maar potet op leenba. Jongens godoro. Dus dan mij tak aanvallen dat hier. If misetatori. Dan in principe in Jimmy eta 5 jaar van klaratori. Fum clara, want Dat is in Europa. jere ja. En na so asane seti, ano fast fa de man be denki, taka asane seti. Ja, ja. Ja? Ja. Asane seti taki steps geweest, we go. Ja, ja. Steps geweest, we chara san waka. Je verstaat toch? Ja, ja, ja. En dat je chino taki udoro, one level, pe wins fayu dra sani, udat op koers. Ja, ja, tuurlijk. Huh? Ja, tuurlijk. Ja, shit. Udat op koers no. Ja, ja. En dat te loko, Ja. dat je verstand taki, a koers is saka. Ja, tuurlijk. Wat senator dat? Ja, natuurlijk. Eerder ja, bepaalde economen in Suriname. Ook Ja. in het buitenland, ja. Ja, Suriname, die deed naar het buitenland. De man ne vinden leuk. De man ne vinden boom, if a koers is saka. Alles aan voor de man negatief. En zo is hij ook in Suriname. Bepaalde economen. En mi sabete me maar herinneren me. Meneer Ramotar Singh. Wacht, ik no koti mo Ai. fo. Maar kan shi taki, we sorry de grafiek, tak a koers is saka. Ja. Meki loko en na sa centrale bank producer. Ja. De tek ya je loko en je archu no brarot godoro. Ja, ja, mi sabete die regering district Abra. Da ube bunang ramuar sing ube takang amang. Da me yere amang tap radio. Da may legge tak yere no. If mina president mi e doing direct dus nors anap tjuse men setatoren. Men naka direct 1 jaar. Da follow ko viering. Ja. Da bagadati da mabung. Dus yere no. If i arkide manati. Afas wa man leg uit. Da if a regering dis be doing leksa de econom be leg uit. Da be de. Want nou weet je, tjuse. Dat is Ja, een ma big mi wani na sa sa ba yokoro mushi. Fa a koers asani a rating a tor dat mi want de Ja. shi want da kade de denk taka so je wat san purta. Ja, ja. I verstaan. Natuurlijk. En als zijn dat belangrijk. Ja. I verstaan. Mek na sa sa ba yokoro modes ma dat shi api store dati. Ja, ja. Je begrijpt? Ja. Want Ja. in begrijp taki na set asane seti. En na inflatie het drop. Ja, ja. I verstaan toch? A koers is saka. Ja. Isabi uiteraard de prijs in de winkel no saka so Direct. 1 2 No, 3. no. Saaf, Maar saaf. saaf safri. Ja. Maar ja, want lo prijs no abi opruimens uitverkoop. Ja, kort in dit doet ook. Korte lei, walo korte lei. Ja, so de mij Dat wat blijft ik- Ja, dat wat ik de mij pursa na de tapu. Ja, toch. Want no na nga want tra koers yo ko kopen Natuurlijk. in. Maar hij is Master Gambo. De man sabe draai regering voorzien. Ja. Bepaalde econoom. Want zie EE7. EE7. Serve Abdul. Ama na gotro economie, ama do. Ama serve ko schrijf no. Dus no. Die regering die se draai as een city. Ja. Koers esaka. Ja. Dat de econoom dat pe sabe de toen EE7. Ja. En nu allemaal schrijven. Fa akondre moest draaien economisch. Ono fosi. No was. Maar attenda man be op a plafond. Ah. Die hoefi van de leen. Meneer. Ano be sap dati. Nee, dat. Attendi misi kaba be taki. President efa koers doro feifa volk no ma chareng. Ja. Eh? Ja. Ano be, de no be dape. Nee, dat heb ik. De no be man tek mosi. Nee. Nee man mi sap sa de man be do attendati. Dat heb ik. De man be waka speak report. Ja. Hier komt. Hier komt hij. En dat je lukt, maar je moet zeggen, want hij eerlijk. Daarom met dat.
De man is a volk moest locator boom. De man die zei leg uit nou. Ja. Economen enzovoort hebben dit toen. Ja. Eigenlijk ik tegen man baka ik schreef maar dat je goes doen oku. Ja. Hoor je me voor een stuk? Ja, de de luku VP. was aan ego. De luku Da- vast en ego. Dat uno moeilijk maar Je dat tek een blaadje. Ja. Dat is dong. Mhm. Dat je tek over. Ja. En in afu speak ik kan teken vrij. Ja, helemaal En dan vrij. speak je speak. Ja. Je teken vrij voor leren voor een terralesi. Ja. Voor collega's bijdrage. Ja, en Want je daarom- komt niet meer aan de beurt. En daarom met taki je no soms we neem de witman kwalijk ja. Ja. Dus tiga Europa toch? Ja. Dan ik go na wa diploma van wan kare. Ja. De go tata toch? Ja. Daar mij tegen na de man sera na de insi ve kirasa. Kan Ja. insi ve kirasa. Nee, de man dat bijsani man. Ja, maar tigo da pe. Paisani. Insi ve daar mij tak yera broer. I papira disi une erken yara want zij mekin sernak. Zij doe. Rotsoy. Rommel. Romeli meki dus ibgas korobaka. Ja, im go bakaskoro. En dan de man se porasani. Ja, de man die. Na man se porasan want if mi go na mi papira dap tranga. Ja. Dan moet hij me toch meneer, In van waar Basel. kom je? Suriname, zo score bede, pe Abdul bede. If je me kan fout die tijd, de man dat je bij de naskor of Abdul. Ja, maar dat overstuderen. If je kan de man deporteren. Ja, maar dat no, is zwak, ik kan go baka go zoeken. Of ik kan tanja, maar 3 klassen terug. Ja. Is dat weet We toch? gaan je herscholen. Juist, dus de mannen die dem hoor dem of. En, maar zo gaan we takasani, economen. Maar is hij ook dus heeft zijn naar parlement ook, tegen leg uit. Ja. En dat is er een man die zegt. Ah, de serf man die zegt, Ja, ja. leg uit dat de man vindt dat de man lekt die EBS door. Ik wil je ja, die man tori. Sa de man wani. Maar zo gaan we hier nou. If je tak over ABS, dan mi kan tak over ABS. Mooi zo, Met pa. taking. Met taking. Nyampuru, Wat nyampuru. bisap safe sa. Ja. Hier nou. A regering bij de ibap NPS via alle man bedrijf zijn toch? Ja. Via IBS bedrijf. Ja. En toen bij want drie dape. Ja. Roosevelt. Meneer Roosevelt. Meneer Roosevelt. Ja. Amanda die. Amaat vis neem beskir van een pompetje R. Tuurlijk. Directeur met Hoofdletter. hoofdletter. Roosevelt. mooi. Ja. Dat IBS bedrijf. Ja. Alasan bezit mooi. Ja. Die de Paris te cabra. Karkong. Worong. NDP tek abra. Worondoro. Aparse bedrog. Borondoro. Ja. Wel. Dat pasa na bij Abidje Carrefour. Hij fout. Abidje Carrefour. Ja, want feest bij 4 toch? Face bij 4. Ja, toch. Meer de man die wie samen bij poti Chanel. Chanel. Tegen na man kamarine smera Chanel. Nee, is meer. Je smer alcohol. Alcohol is meer. Ade sanati. Ade manati. Dat ben je matori na fatu gezelligheid. Gezegd, de man broko fatu. Want De man money- chellen, de man chellen. Wat In plaats money? de man worko, de man chellen. money belai. Ja. Money belai. A bedrijf. Ja. Is dat weet ook. Dus de man bij met feest à la wiki. À la wiki, ja. Alawichi. À la wiki feest. De man bouwen een feestje dat. Ja, ja, tuurlijk. À la Dat wiki. na voorloper, want doef de laat jullie no, sabi? Nee, feest bij 4. Dat baga één. Dat je kies de fasseur. De fasseur. De parmeser, zij leggen uit dat Maar bij. de skop de penanti Zij leggen uit dat bij. Ja. En dan bij een opdracht daarbij kon naar IBS. Parmeser, heb ik zo'n opdracht. Hij moest het bedrijf gezond maken. Ja. Baka die woorden Ja. poren. En we horen fasseur ook toe. Alle de man poren. Dat Eben Godwin. Ja. En wat heeft hij uitgesproken? En man opdracht bij de gezond maken. Ja. Toch? Maar dan man go dat we man takeren, no. Dat man pot onnefesi. Ongezond. maken, ja. Nee. En ongezond Ja. maken. Sama do amago di chasoro moro dipi. Dus dat die, want Sami begreep. Die Amadoro. Ja. Toch? Ja. Dat man te alle de man op. Mhm. Amatak alles aan mi eteken. Oh. Ja. Dus je moet gewoon Dus if you want buy one roll, One speakery. one speakery. Een speaker, ja. Dem challenge ama fama teken. Teken, toch. Ama los tunya monito. Dus allemaal een besitatori. Maar kan maar leggen dit aan het uit. Ja. Is dat niet ook? In het parlement. Dus dan leg je het nu. Dat je er nog gezond maken. Je moet dat doen. Die ben dat pe. Ja. Zij doe. Zij doe. Je hebt die chasoro moro dipi. Amma me kwam. Puin ook vast aan niet. Juist. Met tegen. Uiteraard me begrijp dat je if nana sa sabayo kromo want die tak fna laten tak fa batjau. Ja. Dus if je te luku tak a subsidie ek moto Mm. dat im go luku tak a bedrijf pe a energie subsidie moro Ja. maar deels je wel ete Ja.
Maar dem go luku tak abedere fe waka. Boom. Natuurlijk. Dat de man leti. Ja, tuurlijk. Go luku tak a waka boom. Ja, tuurlijk. Maar de man is no musko taka sandi, want dat is na zuiver awari domeri. Dus je zelf je poren dat die poren de bar houden dief. Ja. Dus, Come on. dus de luku de man se leg uit ook. Ook daar was er, ook toen hier kwam, was er dadelijk. Ja. Was er de zare man beleg uit. Ja. Na de partij van man, Ja. de regering no in een parlement, Ja. leg uit, IBS dat moest sa, die be dape noti do. Noti. Niente. You na niente capito. Noti do. Zij doen nou in mijn puin op ving. Dat die, je weet nou, dat je leg uit. En dat heeft zeggen de meeste mensen die naar het parlement jaren. Bepaalde de gasten. Ja. De mag motto, trouwens met de minister. Ja. Maar trouwens, ik op radio ook toe, ik leg uit. Nee, maar isa me denk den tori man toch. Nou een roko denk de man oppo. Ja. Want de man sap tak de abotara tap de ede. Met die. Mek de man go in een dungru camera gos don dat de stelde zich de gewetensvragen. Isabi toch. Ja. En dat de man sani want de man die si if de man go anikeri. De man is nog gaan anikeri yara. No. Want if gado ati borong a son biji oppo vanuit het westen. De yara. Ja. Abotere smelter tap de Natuurlijk. borong den chiri. Natuurlijk. Dat heeft Je zeggen, verstaan. man. Ja. Want ano kan ipora sande kot nap in parlement e bar fa dis mus do dat die be de dape no be man. Dus dat die. Ino be dweng. Ube nyama money. U scattera money. En dan no wo mek san wan de feti talk. Want de man oli de. Ja. De man kon fa oli ja, no. ja. En me bigi waarschuwen volk disi. Na leksa president taki. En me te you know. Dat kan de wayari. Je denkt dat ze naar Eldorado. Je verstaan. Baka wayari dat de mas katera money lowe gwanga money do disi. Dat udina semsan baka. Probleem. En dat nog kan. Nee. Want ja trouwens is jump op motor. De man neemt elkaar red uit. De man jump op motor. Dat de no man die sanga dat die vader die de na dei. Ja. Want dat koers is saka. Die zegt go. Sane do. Je verstaan. De man moet ze bet de vinger de no fen burdu. Ja. Isabi tok tak to betro betang. Maar de no. Die betang. Zo hoor smaak voor de gek. Ja. Maar no, mi moest zo a train tori. A train store mo sorry. Ja. Vader ma hoor a volk voor de gek. A train mo sorry en daarna me kom voor het. No more mi mo voor. Ja. Was ja train, sare man be beloof. I atrein veel Jozef vader. Ja, we sorry. Dat we tapu mo voor even willen we sepsa.
if je luku akino boom. Aha. De shita ku een geestbe go na terrein. Ja, no? Ja, een geestbe waka go na terrein. Mm. Dus na fake. Mhm. Dus de padisi ora volkas potu. Maar je bent zo in het drie. Eh? Je bent zo in het Mi drie. be frede. A geest go na plane. Same go do na Maar je plane. na tap se je dan toch? Ja, mi na para. Maar je breedie. Be breti. Ai. Tak lokore sa wa Ai. mi chintef mi mek terrein me anga Oké, dreisin. oké. Je sabe to. Oké. Maar wan prins partori sa door de bank betaki. Mhm. Tak ana treina wan op sa pont. Nee. Wo sorgo tak pont no sumo moro. Oh ja, dat ook. Maar ja. sumai lose op no winti wayanga pont. Dus dat die? Na minister of OWS set kong. Dus dat Anga die. de work om aan vindt dat Ja, vrijwilligers. Mhm. De mij set kong, de mij betegel passie. Mhm. Dus alasan sa de man is pramisi. Dan ni jente kapito. Ja. Zomaar. Eigenlijk, Oras potu. eigenlijk dan zie in een parlement de man tagasan is. Iya de man Dat we horen voor elkaar spotten. Ja. Ora volkas potu be beloofd dat Ja. het terrein boko. We Ja. hebben het niet gedaan. Nee. Ube tako een campus ook En kom. dat campus was er no ook. Uo sor ook toe. Oh, sorry. Terwijl we taki. Ja. Dat is maar een campus. Dat is hier de grappenmakers die dan dat De pe. grappenmakers. De ziet ook hier komt. Hier komt. Ben je Marwena? Marowena Ja, ja. Marwena. Maar suma kom ik het idee na die. Anare regering. Nee, nee. Parmeser. A parmeser. Parmeser, maken. Oh, ja. parmeser heeft. Parmeser. Je hebt het gemaakt, Parmeser. Parmeser? Met je eigen groep. Ja. Actiegroep. Nanga exi groep. Ja, Na die ben ik. umeke yara. Die merk je ook toe, ja? Ja, umeke. Ja. Alles aan zijn doen. Hier komt. Die- Hier Ja. komt. Maar ze zeggen mij taki. Mm-mm. De mij taki, ja. Eigenlijk een regering die no doen niks. Alles zou pota papira. Mhm. Zo bodu. Ja. De man zei doe. So, maar jere jas. Papa. Maar Archie. Hey. Dus, if idee no oso. Hey. We ten no oso. Ja. Dan wampchi konen een voorstel. Mhm. Maar dan a voorstel no be mango doro. Ja. Dan want traman kong dan ma sorgu taka san boom. Ja. Ten bate van gezin. Uh-huh. A gezin ook niet vindt. Ja. A familie ook niet vindt. Dan no boom. Nee, ja, volgens Parmeser NDP. Dus dat- Dat deed voorstel. Na, wie is na de voorstel de samsa do ben wasen puro. Ja, dat robi, maar dat Die zo houden we het volk voor de gek. So ma jere ja, you voorstel be Ja. boom. Ja. Maar a regering die stak na duman faraga e wai. Uitvoeren. Dat je man faraga ne wai. Nee. Isabi Nee, toch nee. ora spotu Ora God spotu. forbid kabatu ba. Ja, ja. Isa mai ten orwan volk aspoto. En nog erbij dat no ide bezig baka. Ja, ja. Want je smera oli. Ja, ja, ja. Isabi toch. Ja. De want chis na sasa ba yokromo Carlos ang ala de Ja. yongwang. Fude ko stem G. Ja, maar isap ook toe academisch de moment met academisch dat zo bakon jongen toch. Ook to dati. Isabi toch. Maar jere. Maar mi o te juno. Hey. Mi ook wa YouTube. Ik ga graven. Ja. Want u abuan programma. Pe de man be fentaki. Want discussie be de. Aha. Suma umeka money, suma disi, suma dati. Talanga Islamic Bank takere no. Het gaat niet door. Nee. Ik trek mij terug. Ja, dat ben 2014. 2014 ja. Ja, ja. Ja, ja. Isabi toch? Maar de man het tak dit door dat ze morgen. Nee, de zijn dat net tak moro. Nee, nee, nee. Maar nou, if een regering die zie tak hier nou, we maken nou, we zetten tori, Ja. elektrificatie zijn, we zetten, Ja. alle water, alles aan we zetten, dan moet zo ijsbakken tak hier nou. Nou, hoe beleg uit toch? Ah, onbeleg uit. Hey, dat vara. Dat dadelijk, dat jera man de barif transparantie. No. Hey, Parmeser. hey. Abe do transparant sana ABS. Ja? Ja. Abe do transparant dape. Meneer, de stilo ko de man si, dan met tak nogmaals familie maluku man. De man die si, straf de af. NDP no mag kon nooit moro. Want asan, dan met hij unum van programma die si, we tak prijs van de sande. En we zorgen bepaalde san ook toe. Sa de man is bedoel die de bediener regering. Ja, We sorry. hier komt. Une yoku. We kunnen beelden, we sorry baga, want ze na mij vergeet niet of. De mij vergeten ja. Ze na mij vergeet niet. Ja. Dus we zorgen dat we gewoon, sa man ben beloof en sa man doe. En de regering die zie, we beloof, de mij beloof en de mij doe. Ja, Je ziet dat ook toch? ja, Je ziet alles aan zijn man dat je mij doet toch? ja. AHPD. Ja toch? Alles aan de. Ik kan middenstand, chimang, sociaal zwak. Ik kan qua sociale zaak. De mij jepi. Ja, ja. Alleen je make je huiswerk boom. Nos daar also, Ja. de wakti tak lanto waka committee. Nee, Dat niet. doen waka 500 meter, de lante waka Ja. tra 500 meter, de committee aan serefi. Mhm. Dat dapa jepi kom. Ja. Nos daar je se krutu. En wansan mi wan bejo no.
vooral de jongwang. No mekis ma kon virju. Kon leggi om een soort san uit. Want de wakana kroiti in de saka. Ja. De mai wakanga krioling mestolin in i kriwatara. Maar ko troe desan dat je in i kriwatara. Dat want ik af spoit olie in i hersen. Ja. Isabi toch. Voor zorgu taki in e denk normaal. Na sade wani dat je taki. I verstaan wan na dat heb sa. Anga fake news anga la de soort san. Want me volg dat op Facebook. Alla boons aan de mijn keur af. Ja. En ik begrijp maar zeggen, de man is no loba contre. Nee. De man die si e wakti wa moment te wan sango pi fout. Like libis mai kame kwa pi mistake. If ne roko ne mek fout. Dat is sana de mai luru. Maar inesi de man bo schrijven bericht dat heeft Chan Santoki goed gedaan. Nee. Nee. Amai luru ap pi fout. Ja. Maar schrijven. Ja. En lukuno no va kurse saka. Ja. Bepaalde de gasten. De mai rak. De man lobatori. Nee, de man De lobatori. man lobatori. Want a kurse saka asamos go ai van de 50. Ja. Dat ik kan schrijven een stuk. Ja. Dat Chan ang ay regeren ne doen best. No doe je best. Maar dat zijn een saka. Ja. Oh, man, het ook net. Akkoord saka en a president tak ook toe. Mm. Dus no am chisa ruimte. Ja. En me roepen op Saranamang. Me roepen op tak usorgu tak apadi chisa ruimte. Ja. Van man klaar aworoko. Ja. Want we zijn op de goede weg. Ja. Abe tranga. Maar- Dat geven we wel toe. Ja. Maar no Safri. safri. Ja. Ei dema. Alibe lekti. Isabi toch. Ja. Wan losani kan doen no. Me jere toch te des mai taki. Umasma vooral toch. Me jere de tak. Ai. Opruimens uitverkoop. Dat Ja. zo wansani. Ja. Ja. Kort en de. Kort en de. Beetje briwan money. Vooral in 1800 toch. Ja. Dat is maar tak een beetje briwan pchisani. Dan kan go bayasani. Ano lekta libe Hij lekti. kon zelfs afri. Saf. Sasanego. Ja. Isabi toch. Belangrijk taki. A regering die staki. Me luku, maar me je woroko man. Ja, dat I is- moest woroko. Natuurlijk. I moest do de bezig. Isabi toch. Ja. E sorgu tak ima yepi serfi dat. Te yepi serfi dat. Lanti serfi langa wan anuji. Dat is. Pi kafesi. En ook tu ajuru esaka. Mhm. Lek fa koerse esaka. Ja. Dan meneer te doro. Ja. Maar me barodi, me taku grantani, dat tide ube wan teku ai eno yesi u luku u yere. Me barodi, me taku grantani. Maar wansani umu stand doen doro. Iyan want u si dimek moto jan. Mi doro oso, af mi wer mi boroko buruku, mi ruste chinson wer mi boroko buruku, mi da parasi. Ja. I verstaan. En te luku Facebook, de si fast mij demonstreren dat die mi voor disi. Tamara mi oogst disi. Je nya uit eigen tuin. Dat is zo. I verstaan. Ja. En dat nou een prespartori. So trushani na gron pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Ja. Dat je zorgt dat je napulek wan jaja sarna man van jaja sarna uma. En me roepen para u opo. U no trouwen laatste district. Want mia para man. U opo u knapu kakao futu. U dusani. Sades ma voor fesi be du mo dwe modern. En mine na masar dignity gambo. Ja, maar zeg maar volgens mij tapu, maar takwa tori dat via P3 mei Ja. de mawansani wa meeting na Ja. FVC na Olifant Ja. na president Ja. voorzitter via P. Ja. Dus we kaden me op dat de man kan komen 3 mei. Ja. Dus tida na 3 toch? Ja, tida na 3. Tida na man kom. Ja. Ja, vanaf C-bureau. De man kan lopen sa. Want president dat otakanga de RVC, alle den raad. RCT, RCT, de ala de man RCT zo. man, de Ala de man zo. RRR, ala de man, voor Paramaribo. Para Maribo de otakanga de man. Dus kon dat pe, dat jere sang. Voorzitter het aki. Juist. Ja. Maar ja, waf tapu. Waf actie de sana man voor een troe doti tap strati. Hoor je kon de kring. En dan je kan dan tapi borsu dat je nou echt sana man. Natuurlijk, heb je na oso. Lek van ons ergaan bol op taki. Heb je na oso. Ja, je hebt zo je no troe doti tapi prasi. En if je zorgt dat je no troe doti ook toe tapa strati. Met dat go grand tangi. Te want tralisbak. Get up, stand up. Stand up for your rights. Listen, get up, stand
your rights. Get up,